deze week in EdenTV Nieuws. Mogelijk moet de gemeente alsnog btw afdragen over de parkeerinkomsten. En als het dan gebeurt, dan moet het college nadenken hoe ze dat tekort gaan oplossen. Er is een boek geschreven over boeren in de Food Valley. Dat boeren een verhaal hebben, wil ik vertellen. En dat het niet één verhaal is, maar dat het een heel divers verhaal is. En de commissaris van de Koning was op werkbezoek in de gemeente. We zijn natuurlijk ook in de Hartskamp geweest, dat moet ik anders uitspreken, maar dat kan ik niet. Dit is EdenTV Nieuws. Het leek een mooi plan. De slagbomen weghalen bij de parkeerterreinen in Ede Centrum, zodat de gemeente geen btw meer hoefde af te dragen. Maar nu dreigt het resultaat alsnog nihil te worden. In een rechtszaak tegen de gemeente Arnhem werd dezelfde belastingtruc bestempeld als oneerlijke concurrentie. Indien de Hoge Raad die beslissing niet herziet, kan ook de gemeente Ede een naheffing verwachten. De Edese VVD-fractie had hier eerder al voor gewaarschuwd. Dan ontstaat er een gat in de begroting van ruim 2 ton... Dus theoretisch zou het college kunnen beslissen of voorstellen om de tarieven weer te verhogen. Maar daar gaan wij natuurlijk als raad dwars voor liggen. Kijk, ten eerste is het natuurlijk nog niet zeker of het wordt afgeschaft. Maar er zijn wel duidelijke aanwijzingen. En als het dan gebeurt, dan moet het college nadenken hoe ze dat tekort gaan oplossen. De VVD wil het parkeerbeleid compleet aanpassen. Volgens hen is gratis parkeren de enige echte oplossing. Parkeerbelasting is ooit ingevoerd omdat we de parkeerdruk in het centrum wilden regelen. We waren tegen lange parkeerders. Maar ja, gezien de ontwikkelingen staan de pleinen eigenlijk half leeg. Dus er is helemaal geen noodzaak meer om tarieven te heffen. En het is ook discriminerend, hè? Want overal in Ede mag je gratis parkeren, behalve in het centrum. En op dit moment leiden denk ik ook de retailers en de horecaondernemers veel schade. Er worden op dit moment een hele hoop kosten toegerekend aan het product parkeren. We halen geloof ik iets van 1,8 miljoen op, waarvan 1,2 miljoen op de pleinen, de parkeerpleinen. Ja, en daar wordt ongeveer 5 ton aan betaald aan personeelskosten. Dus de BOA's, degene die hier toezicht houden, en de beleidsambtenaar. Ja, eigenlijk is het heel simpel. Als je de inkomsten wegstreept, vallen die kosten ook weg. Nou ja, en dan heb je nog een restbedrag. En volgens mij is daar wel dekking voor te vinden in de programmarekening. Maar dat is 8 ton. Ja, maar goed. We hebben een begrotingsomvang van bijna 340 miljoen. Dus als het college iets wil, vinden ze altijd dekking. Wethouder Leon Meijer liet aan Omroep Ede weten de ontwikkelingen rondom het proces tegen het btw-vrije parkeren in Arnhem op de voet te volgen, maar eerst de uitspraak van de Hoge Raad af te willen wachten. Dan is pas duidelijk of Ede alsnog een heffing voor de niet afgedragen btw krijgt. De 20-jarige Edenaar die verdacht wordt van betrokkenheid van de moord op een 19-jarige vrouw uit Ede, blijft 90 dagen langer vastzitten. Dat meldt het Openbaar Ministerie Oost-Nederland. De moord vond plaats op dinsdag 8 november dit jaar. Uit onderzoek is gebleken dat het slachtoffer en de verdachte bekenden van elkaar waren. De vrouw werd op haar woonadres aan de Agnietendaal gewond aangetroffen door een familielid. Ze leefde op dat moment nog. Later op de avond overleed ze alsnog. Bewoners van serviceflat Belvedere en landelijk dovencentrum De Geldenhorst hebben ruim 400 handtekeningen aan wethouder Leon Meijer aangeboden voor het behoud van buslijn 6. Vanaf 11 december wil Sintus lijn 6 in een kolibri veranderen, een bus die alleen op afroep rijdt. Vrijdag 25 november ging initiatiefnemer Hans Wessel bij de provincie langs om ook daar voor behoud van lijn 6 te pleiten. De provincie kon meneer Wessel niet garanderen dat buslijn 6 in de huidige vorm blijft bestaan. Eind december wil Woonzorg Nederland, eigenaar van de voormalige Klinkenberg, een plan hebben voor het pand. Dat bleek vorige week uit navraag van de Gelderlander. Veel omwonenden zijn niet blij dat het verouderde pand er nog staat. Op dit moment is sloop de belangrijkste optie volgens de eigenaar. Er kunnen woningen voor in de plaats komen, waaronder seniorenwoningen van Woonzorg. Het gebouw staat sinds december 2012 leeg. Op de carpoolplaats Maanderdijk is een bord geplaatst om automobilisten te waarschuwen tegen inbraak. Er worden op de carpoolplek veel auto-inbraken gepleegd. Via het bord wordt geadviseerd om waardevolle spullen uit de auto te halen. Veel auto's staan lang op het carpoolterrein. Mensen worden er voor hun werkdag opgepikt en pas na de werkdag weer afgezet. Donderdag 24 november werd het boek Boeren in de Food Valley gepresenteerd. Dat gebeurde op een boerderij in Lunteren. Schrijfster Janneke Blijdorp reikte het eerste exemplaar uit aan wethouder Vreugdenhil. In het boek zijn 15 boeren uit de Food Valley geportretteerd. Kijk, het boek is geen wetenschappelijke beschouwing of een analyse. Waar gaat het naartoe met de landbouw in dit gebied? Ik heb de stijl gekozen om
verhalen van boeren te vertellen. Maar ik heb erbij wel 15 verhalen, oftewel 15 boeren uitgekozen, die nogal verschillend van elkaar zijn. En samen, zou ik maar zeggen, staat dat palet van verhalen symbool voor de wegen die boeren in Food Valley bewandelen om toekomstperspectief met hun bedrijf. Zij heeft de boeren een gezicht gegeven en dat vind ik super belangrijk in een tijd waarin er hoog over ongelofelijke discussies plaatsvinden over fijnstof, over dierenaantallen, over milieu, etc. Terwijl deze ondernemers, deze boeren met hart en ziel hun bedrijf runnen en prachtige bedrijven hebben. Je wordt ervoor gevraagd en dan denk je, oké, leuk om andere beelden te laten zien van de landbouw en zeker naar richting consument. Tijdens de presentatie was er ook ruimte voor discussie. Elk van de agrariërs heeft zo zijn eigen ideeën over het boerenbedrijf. Maar waar iedereen het over eens is, boeren vormen het hart van de Food Valley. De veehouderij moet aan allerlei randvoorwaarden voldoen. Milieurandvoorwaarden, voorwaarden op het gebied van dierenwelzijn. Je moet wel een bepaalde omzet draaien. Wil je ook die investeringen die je daarin moet doen eruit kunnen halen? Ik denk dat we op langere termijn terug moeten van wat we in het verleden vergeten zijn. En dat we leven van onze natuurlijke omgeving. Ja, enerzijds hebben we het vraagstuk van how to feed the world. Dus hoe gaan we alle mensen in de wereld eten geven? En anderzijds, zeker in de Europese Unie, is er ook terecht aandacht voor natuur, milieu, et cetera. En hoe ga je al die duizenden, miljoenen, miljarden mensen voeden? Nou, daar zal een deel ook echt van de intensieve veehouderij vandaan komen. Maar een deel ook en een groot deel ook van nieuwe uitvindingen en innovaties. En die vinden ook voor een groot deel plaats in de landbouw. Ik denk dat we uiteindelijk bezig zijn om zoveel mogelijk de natuur zo goed mogelijk te benutten. En dat probeer je toe te passen. En hoe past u dat toe? Door te denken aan bodem, plant en dier. Ik hoop dat de verhalen een breder beeld bij de lezers en de bevolking in Food Valley levert van wat dat vak boeren nu inhoudt. En dat er niet één soort boer is, dat weten we bijna allemaal wel. Maar dat er een grote diversiteit is aan manieren waarop boeren hun bedrijf inrichten. Donderdag 24 november kwam Clemens Cornielje, de commissaris van de Koning in Gelderland, op werkbezoek naar de gemeente Ede. Hij sprak met zowel lokale als provinciale bestuurders over thema's als integriteit, weerbare overheid en sterk bestuur. Dat soort zaken moet volgens hem gezamenlijk worden opgepakt. We hebben het bijvoorbeeld over vakantieparken die bezocht worden door anders dan toeristen. Mensen die daar drugs hebben of die daar illegaal zitten. Of mensenhandel plaatsvindt vanuit zo'n vakantiepark. Nou, dat soort thema's willen we graag samen met gemeente, openbaar ministerie, politie, belastingdienst oplossen. En dat is toch best wel een groot probleem in heel Nederland. Tijdens het bezoek werd een aantal van de buitendorpen bezocht. Zo was hij in Harskamp en sprak hij in Otterlo over de nieuwe verbindingsweg naar Park de Hoge Veluwe. En uiteindelijk in Wekerom, waar we een woonzorghuis hebben bezocht. Heel mooi initiatief van de kerk. Vervolgens opgepakt door mensen uit het dorp. En we hebben met bewoners gesproken. En het is wel een hele mooie kleinschalige voorziening die enorm belangrijk is voor de leefbaarheid, vitaliteit van kleine kernen, denk ik. De dag eindigde met een gesprek in de raadzaal van het gemeentehuis. Daar had Cornielje het onder andere over inwoners die zich niet gehoord voelen. Door social media is er meer contact dan ooit tussen inwoners en raadsleden. En toch blijft dat beeld hangen van ze luisteren niet goed naar ons. Dus dat vind ik wel een uitdaging om dat thema met elkaar op te pakken. Om te zorgen dat we dat dan ook wel duidelijk maken. Dat het wel gebeurt, dat er wel geluisterd wordt, maar dat niet iedereen altijd zijn zin krijgt. En zo werkt het natuurlijk ook een beetje in de democratie, dat niet iedereen zijn zin krijgt. Ja, zo is het. Vrijdag 25 november werd het nieuwe tennispark van tennisvereniging Ederveen geopend met een receptie. Het nieuwe park ligt aan de Schras in Ederveen, naast voetbalclub Advendo 57. Al in 2008 waren er plannen voor de nieuwe accommodatie.
Een groot voordeel is dat er nu het hele jaar getennist kan worden door de leden. Het is superbelangrijk dat je een heel jaar kan tennissen en niet alleen maar de sport kan doen in een bepaald seizoen. Dus ja, dat is wel een aanwinst dat we nu het hele jaar door kunnen spelen. Door middel van nieuwbouw, door middel van waarschijnlijk nieuwbouw van scholen. Op de plek waar het huidige oude park, huidig zeg ik nog, het oude park was. Hebben we de kans gekregen om op een nieuwe plek iets heel nieuws neer te zetten. En was dat hard nodig? Dat was heel hard nodig, ja. We hebben het gebouw is neergezet en de baan in 1980. En dat was echt aan onderhoud toe. En dat met zo'n kleine club, heel groot onderhoud, is gewoon heel duur. Dus dit was de ideale oplossing. De kantine, die valt het meest op, want die is fantastisch passend in het landschap. Dat is echt een aanwinst. Iedereen vindt het een heel mooi gebouw, heel passend. En we hebben nu een heel nieuw park, dus we hebben oud voor nieuw gekregen. En dat is eigenlijk heel super dat gerealiseerd kan worden. Zonder dat de vereniging daar dus voor heeft moeten betalen. Want het werd geruild. Een nieuw park werd geruild voor de grond van het oude park. Ik vind het echt fantastisch. We hebben altijd in een heel oud pand gezeten. En dit is gewoon fantastisch mooi. Ja, tot nu toe zijn eigenlijk alle reacties positief. Of mensen durven niet te zeggen als er iets is. Maar dat hopen we wel dat als er iets is dat gemeld wordt. Maar het is gewoon fantastisch dat je nu het hele jaar kan tennissen. En dat merk je meteen aan de mensen en aan het enthousiasme. Ook aan het spelen nu door de week. Je merkt al dat er veel meer getennist wordt dan eerder. Ja, het is aan alle kanten gewoon mooi. Daar ben ik gewoon toch best trots op. Ik heb 41 jaar in Ederveen gewoond. En ik ben heel trots dat het nu zo'n mooi nieuw sportpark in Ederveen is. We hebben een tennisleraar. En dus alle leden kunnen daar lesjes krijgen. En voor de jeugd worden de speciale dingen georganiseerd. Dus ja, het aanbod is fantastisch. Er zijn al 30, 40 leden bij sinds dat we eigenlijk hier zitten. Dus dat gaat ook sky high, zeg maar.